Ya sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Quintaki angabagi. No, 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 no. Pede lutude, pede bakade. A Quintaki dei kataki direct jere. Pede lutude, pede bakade. Dat water is toch essentieel? Pede bakade. Pede lutude, pede bakade. Bagi di dea so baka anga Baka Quintaki. mane kolio baka. Ekonemu boko. Baka mane kolio baka. It's nonsense. Goed, we bali alas ma mooi les peki odi. Tapo na today woko en today na today woko 27 juli 2021. Audia benala service PD ay ni akode sana dan we bali odi en we hoop dat ki alasani egobung angayu inderdaad buiten de grenzen van Suriname zevi a odi ecomitio a PD. Mi hoop dat hij go buang ai de sama di efi piki so siki dat hij ook toe de mes sim zevi farana sambema weine va desotide. Okay. Dus dan we hoop dat hij de sama de video se piki so zeg maar de janga piki so siki so abolo de biotaki dat mag gomobung angayu de DJ kwa versie make jou begi dati en dat je mag herstellen. Hoe jij naar Quintaki en natuurlijk wat we aan toe aandacht zijn die wie wani party angayu, je wani luku, tide na tapo atu de woko ya. Overigens, de sama die bij kosi DSB's de me government taki ubreiti. En natuurlijk, het is goed. De kosi DSB no do aan woko dat Chasan seti da umeye tu, unomeya kagi wawan, na chasan go bunda umeye. Mia bagiri en uw presentator die Quintaki tapa to de woko ja. So if u wan bericht, u tapa 8788547 en daarnaast ook toe. U kan bel eventueel tapo a 485871 485871. Zou wel een goed idee. Sowieso nou, ik kan niet zeggen de belangrijkste rechtszaken, maar de rechtszaken aan de ganing, bijvoorbeeld de hoefdraad, wat ik hierover, maar verschuift in november, ook toe in Wikia, je hebt een rechtszaak tegen Van Treek, de Housiel, alles te maken aan een centrale bankaffaire en natuurlijk een rechtszaak voor deze bouters ook toe gepland die Awikiazo. Dat zijn belangrijke dingen. COVID, we gaan erover moeten praten vandaag weer. Is er ook 3 doden, 28 besmettingen, laagste in een aantal weken. Ik denk zeker meer dan 2 maanden. Kan dit of ietsje minder kan dit. Die zijn het laagste aantal besmettingen die ik zie voor de afgelopen weken. 28 besmettingen is dit. En ik ook hoop en geloof dat je een trend kan zetten voort, alhoewel
Ja, bisa maar die abi afvrees dat hij op een of andere manier dat weer gaat stijgen. Laten we niet hopen. En natuurlijk, de feiten liggen daar. Dat kon ik in Nederland, sorry, die oppodesaanvoeding en een delta variant breken in. Dat ervoor heeft gezorgd dat de mabim luku of trekt bepaalde maatregelen in en treft voorzorgmaatregelen voor een aantal besmettingen die bijkomen. Dus laten we duimen, laten we hopen, maar het geeft een goed gevoel om te weten dat we maar 28 besmettingen hadden. De fase manga medische zending ook samen voor Solugutaki informatievoorziening, gomiti a gemeenschap en achterland komt beter op gang en dat a vaccinatie, a bereidheid tenminste daartoe dat a verruimt. Ja, en zeker in het kader de tama, ik heb van BPQ, dan we abi toe data, toe buskone data in het programma en voor 1:30 gomiti 1:30. We ruimen ting in voor takanga maar ook toe meer, eigenlijk meer nog voor giu na occasie, jullie abi vragen about vaccinaties en intussen wabi 3 of 4 modellen zeg maar aan vaccin die je kan kijken, je hebt AstraZeneca, Sinopharm de Moderna mi begrijp na gibe man a de sande en eten want aan de hoe met een goede of dat de onderweg, maar te data kontama dan isaye dus maar jullie hebben een vraag, jullie hebben een sani voor actie, kan je sani nog kaba duidelijk ki aba vaccinatie sani. Tama live ik bel in of ik stel die vraag per app, per sms voor de PQ. Ja, voor Sabifa asavide, voor nou sania bidi taki no maar afuka vumia was waar de gimie vele voor de vaccinatie dan altijd de kagio advies daarover. Aan duidelijk gimie ete sama ade tu data die ook maar sowieso tu data kon tama natuurlijk later kies ja officieel bericht voor sama de tu data die osdwang en ja studio voor 2:30 tegen 3:30 we ruim in giding voor beantwoord uw vragen en natuurlijk vragen die we zeven abi akin takia zodat de beantwoord die maar a occasie ode dat ik kan make gebruik voor occasie de via Facebook hier want drop je vraag even naar je app even naar sms even naar live inbellen a mogelijkheid de ode tama zodat die kan doen dus Spanjabos kop godo taki tama aini kintaki anga bagri wo abi tubus kone data die opiku sani aba na COVID-19 en zeker vaccinatie die a COVID-19 actie voor SZF, hoe begrijpt dat je actie hef op, want de man bevindt dat je als een kaba vlot jij go aba de onderhandelingen voor ACAO en de man behoort actie en actie behoort nu tot verleden, ja. Is het ook beter dat je aba de vaccinatiebewijzen die celi intussen een vierde verdachte de zoutwing eigenlijk in taki die kan me verstaan minister wat daar medium die taki a bende rond a vaccinatie bewijs en ja zo de mamu rollen op en de moet hali en puang ala alutu dus laten we hopen dat aan stappen die justitie een keer vooruit ja zo de man zo goed dat klaarheid ook komt duidelijk en niet naar zaak de ook toen na tase dat ik zo aba corona sanka en een delta variant nou een gevreesde variant nou in hier corona sanyazo en we zien dat de infecties nemen toe vandaar dat met dat net dat ja die sama die abia vrees dat wat gebeurt er? Het zou pas aan met die maatregelen die we kunnen dat we verlichten zijn, we oppassen niet. Maar laten we kijken hoe het gaat werken. Dan natuurlijk, we stellen allerlei vragen. Ja.
ade dat die ook kon wie op bezoek. Maar a Delta variant hij verspreiding wereldwijd en natuurlijk dat niet zonder sporen. Medische zending, ik heb laatst een kader dat die zou doet maar ook de informatie die moet door Abus Konde op een of andere manier, want we hebben ook een kandi aan die radiostation en zeker ook toe de vragen die stel jij, maar die ook toe, we hebben de vragen die en te denken mij veel radio pakati. De uitzendingen voor die we daar ja, maar ook toe en dat is een belangrijke uitzending. Zou we denken dat ik moet daar samapen. Want aan misinformatie die ik met de smaabus konde dan is dat die medische zenders even etike boekwe de fasande. Want dat take go voor ja sama juiste informatie ja sama die daar zijn so you die you eke sabi ma fa woko sitaki no die zina verkeerde informatie ja sama kisi dan ai die tu boekwe. Because sama de die dat kan je one lazy voor vinden mee voor overtuiging dan eigenlijk heb ik zo mooi ting en dat de weli maar als je die boek weet isabi te fukaba na so sama na informatie ja misinformatie nee ai holy fast en aan jij woko isi te dan asani ekomota dan sang abe de kaba atolifu ding busman me denk ik aan de boy van redactie moet check even snel die even intussen de makisi bericht dat je money stort die ding hoe dat je toli au melezi en tagi dat je sambe fasi a financiën de day die pas a weekend a vice-president se figo bemoeiing hebi aan zijn omdat hij vindt dat je as een mulolo visi vanafa a konde fasi toe maar im luku an fasi want a foluku no muto a dipo fasani. Maar dat systeem zet hij in ook. A president of vice-president, nee, maar kom op alla you go bezig gaan die staan omdat a structuur fase muaka zeker. Maar fase je fasi dan. Je begrijpt a vice-president dat bepaalde zijn. Maar ja, bijvoorbeeld potapo en guaini. En de man voor OBS taki de gouvernement taki amonyo door de rekening die de maar no kiesie bericht daarover eten. Maar zometeen denk ik de boys kan geven informatie voor de achterhaling of de machine intussen aan de rekening kaba. Daarover wil ik ook toe bel voor je overal aan je media, maar ik ging in versie en zienswijze aber a regering en dat hij dat je ook toe dat je no asman o tape mofu no asman o matape mofu en eigenlijk normaal hoor aan touwtje voor tegen samen moet doen en samen moet doen. Oké, we schijnen licht tapu de sande ook toe de komende minuten. Welkom aan die akindaki aan bagi de live tapu radio 99.7 FM. Ja, jij de bus se do we balala de sma die jij de bus dus ik hoop ik die de guauzu voorzichtig go langa chauzu ja. En de busman voor mij zei van ja, de cool. Sabzak is aan je moeilijk, Joe, is aan je heavy Joe. Maar ik wil een regering onderhandelen mooi. En dan vinden we een middenweg, want de regering heb je verantwoord ook toe aan samenleving. Maar de regering heb je voor een mooie optie toe. Dat ook aan daar je gezin en ook aan Libya ook toe. Sorry. En we zenden uit ook tot op 8.5, dat is TV. Hoe de ook tot op boeken. Ja, en ik heb van taki is de herhaling die de baka emissie van programma. En ato bi evuna Kintaki, evuna Wanaso, evuna Torileki, evuna Sande, evuna Gongo Sabuto. Je kan het altijd nabekijken, nabeluisteren. Tapu YouTube kanaal voor Associate TV. Dat kan altijd. En als je ziet, je bent tapu die doen en je want beluisteren naar, dat kan. Subscribe even naar channel en dan je naar kita bel ook toe en dan altijd de one news aan de je kiest info bericht tweet op 8788547 en bel even in voor ons aan dit op 485871.
SZF, ik heb ook een kabana, maar bij die actie. En natuurlijk, een actie die de mij holy, niet alleen SZF, sorry. Na voor actie aandacht. Voor potipiki zo druk je taki, potipiki zo saus, die sanemai doen. En een actie na een stichting statie kunnen fonds SZF, dan abond aan de directie, de maatregelen in overleg. En we gaan allemaal om CAO onderhandeling. Op dat die man vindt dat die een collectieve arbeidsovereenkomst van 2020 dat uitvoering komt. Maar achteraf je begrijpt, want adikito be taki want de taki abide wo ko ma fa no do bika wo ko voor SZF bigia wo ko voor SZF moet doen. Maar daarom ik me pleit altijd taki voor a communicatie als je dan taki. En dan de man guaini staken zo een samenleving eton a dupe voor asan en achteraf te doe dat je taki. Je kan niet praten over een simpel iets. Normaal dat je gewoon dat je aan simpel, dat is aan makkelijk zo. Maar die miscommunicatie moeten we voorkomen. Omdat je ziet, zijn een miscommunicatie chai onnodig. Maar dat te us do fu sta se fi communiceren, pique tama, fatama takanga yo, pique baka. Maar efu je fika man eke in Spanje, man, in Alicamage, kasam van man belangrijk. Dan krijg je deze problemen waarbij asama die ekofi een probleem na een samenleving. Wie gaat je zien om mensen die ben go doen een zaak aan SZF, de man doet de zaak op een adequate manier. Omdat de man jij niet beraad en ja man neemt de man kwalijk. Is dat nu, if je go about collectieve arbeidsovereenkomst en uitvoering naar je kon tapasande, dan hij voorzet die hij wil die pe no man holy fast hij niet zeide. Temet dat je zo dan meer roeppartij altijd op dat je oefen je CV met je samenleving no ondervindt last voor afspraken die nog kunnen of afspraken die maken. Weet je, want de look van monde passa de SD. Dat is dat je deze maar de verrasa maar die bem go a SZF go do de wogo. Isabi? De no man do de sani. Maar dat zijn voor zijn wie is directie o zet sama in meestal de man gebruik sama die kan de aangesloten na bonds. Of ja, die directie sama die ekoye piwo kom aan ala die soort zaken. Maar het is niet goed, want hij zorgt die irritatie. Ja, ala die COVID-19 om een protocollen de kabadi tegen bepaalde pesi. Je fuka omdat je stakje als je kote kemonting, het duurt mo lang. En als je binnen die omstandigheden reeds in kokisi mo wel ja die omstandigheden, dan asani voorzien. Isabi. Dus maar meer dat je si baka na voor SZF, je dat je go about communicatie. Want natuurlijk, ik begrijp als directie je treedt aan, want je die wat die massa amar arrangit zien. Dan ga je zaken proberen door te lichten om duidelijkheid te krijgen in processen, in beleid en beleidsverandering die langzamerhand op gang komen. Dan je dacht van, oké, dat is te begrijpen, maar stem goed af met de bond. Als je zegt van, moderne bedrijven verkeerd eigenlijk, de CAO, de gesprekken, de afspraken die we maken, toch wel abifugi, pikizo, extra draai, of abifugi bespreek bepaalde punten, baka in de CAO, dan moet dat duidelijk zijn. Dan moet dit helemaal staan of je geeft maar geen uitvoering, Isabi, aan CAO zoals overeengekomen. Isabi. Dus dat is aan die we vinden dat je met je communicatie tussen directie en een bond, dan ligt het niet alleen bij SZF, maar verschillende overheidsinstanties, zelfs de regering toe, Isabi, dat die communicatie is holibom. En daarmee voorkomen we heel veel. En dat we voorkomen voor
Buvu san di kango mes, buvu san di ego fastie zomaar onnodig. Buvu staken die ego. Als je goed had ingespeeld op zaken, dan had je ze wel voorkomen. Isabi dat je voorkomen na den zande. Ik begrijp maar, even je stribi of je dukke de man hij bestaan of je spanger de man had de man had daar rem dan. Direct ja bif coin in actie. Ik begrijp. Dus mekke de mans don't dat kan de CV. Ja laten we deze zaken niet meer krijgen, want Gimme was aan die man los op zo snel dat de man go bakken aan de slag, directie aan bondvoer overleg. Dat met dat nee, dan als hij ja bedefu apasaso. Dat de sama ben komoto nyonso fugo tampo a bakadode of fugo tampo en no abisikeret en mondjesmaat sama worden geholpen. Nee, be abifu konsofara. Maar we zijn blij dat dat dienstverlening Elolo Baka en dat langzamerhand Alassani normaliseert naar SZF, Staatsziekenfonds Fui. Half 2 en is aan een Korea nog steeds kind dat je bagri tapio. FM tabericht u tapa 878854. 7. Wat vierde verdachte de Kijeng Soto Poti Bakanai Zri. Gratis nyanyang, gratis dingi, au vene marisma vim chaiko si wel. Omdat de verdachte aini apisitoli voor de vaccinatie bewijzen. Omdat mi dengi min naka berekening die SD voor ahi bedrijvigheid die de aini bijna katake akotoa business ja voor de samaya zo voor en meke falsi vaccinatie bewijzen. En mi begrijp ook dat je dus maar bij gote de sutu api maar pi no bij sutu ano echte pi bij sutu. Dus die mensen hebben dat ding helemaal uitgewerkt. Ik begrijp. De man werkt als niet helemaal goed uit. En natuurlijk je kies is tafel. De man dat ik go aba een Franse tolk die deed af de verdachte en man no bij de gewoon dat hij is even de ei maar amai sukusma amai de tapa hostel sukusma sama wali bij falisi vaccinatie bewijzen ook toe. Echt als mij dit tapa strategie. En hij zoekt alles man voor Jago. Maar dat je voornamelijk Haitianen als coach bij Pikiwi die hebben zoeken en die €40 bij Piki SD kaba de pijn voor zo'n vaccinatiebewijs. No de dat in totaal na Fossama die de hou aan afdeling fraude voor school als samenwerking aan regio bijstandsteam dat die holy de sama. Ja, de holy die verdachte kabadatin bij PTSD hij go abana 26-jarige Witesh B, Wiraj B 24 en Jean-Pierre D 28 jali dan de verdachte dat je tegen betaling de CELI de COVID negatief bewijs. Niet de boek geeft me de farayon. Dat is een model. Want zo lijkt me Sani. Zet me kom mooi, zet me kom mooi. Mi mooi maar ik heb pot die zo effect geven. Is dat niet toch? Dan heb je shine extra. Ai. Dus dan de mij vinger money, de mij zit hier structuur. Alleen dat van die a structuur is het zodanig dat je dus mij go na preklocatie. Ja precies. Zo moet het. En als je go na preklocatie, als je goes doen, de doe je de teken vaccin, maar terwijl de no teken vaccin dan leeg je een lucht uit pompen die de gewoon in de power. Maar een model boeia zo er, maar is maar stuk aan model. Echt, dat is stuk aan model.
Dus de man e poli a vaccinatie. Dus man je kies a vaccinatie maar je take your money. Want mi begrijp hij ja vaccinatie mooi poai ngabata da sipoitje en sio adoti. Of a sipoitje la poai ni. Daar gwe ka sutwa sama. De ja verpleegkundige die de kiesie bij doet. Dus van skoutu don watra giden, isabi te skoutu kisha en voor de mau werk asan mooi uit dat de mau don watra gi. Na so de ko kisi den. De di don watra giden mooi. Fuluku fade du de woko. Sade du sang anga fa assistime woko. A precies ke van taigi ana so de go te werk. En na sana budaya na se fu norta na da de be se kori. Maar natuurlijk, de houden aan, ja. En na afstemming aan het Openbaar Ministerie van de die verdachte, sorry, de behoorlijk de kaba. Maar no de da wan fiep de wan. Jij ja pisitolia. Maar de takatoli no kaba ondo zo kwet tango do. Bikade abiata nga bibi taki kan de a netwerk mo bigi. Maar dat jo fi pasi go doete fu de kaluku PT a ondo zo ya uchai de do. Maar a bende a netwerk isabi de munake boko. Dat na doel voor skoutu ani disi voor fenjala de samayaso poti bakana inzi di gratis nyanga dingi en solugutaki asaniaso de kisi de stafu vien en de no pakise nooit more voor doen en daar sama di bia pakise ya ook toe dat die de no teke occasie voor doen na saniaso begin nou money voor €40 per vaccinatie bewijs de be teke voor masolugutaki ding liever aan dienst ja zo giden sama kita gaan bagri nog steeds mek ook gona atoli van delta variant wan dodelijk het dodelijkste no ukazaki maar a variant ja zo na awang dimo hebita pa moment. Na delta variant aini gon tapu no de. Na ini 124 gebieden die ontdekken. Weliswaar u kisi informatie ke no taki ano jai ni sana. Maar a gevaar taki a deko subevui asidon dek rende mabio taki. Bikade taki de ontdekka fasi de kaba. En waar van ze na aba konto dat je sabi. Dus eigenlijk aan de andere kant denk ik dat die ding sama voor wie in de medische wereld het is een kwestie van afwachten, kijken wanneer die Delta variant voet aan wal zal doen in Suriname. Bijna na zo je want takken. Omdat te wabi de open grenzen en een beweging voor Samanono, opalanye gwe, opalanye kon, samai gwe. Fancy de letia, open grens en ja zuiden ook toe. Dus dan is het een kwestie van tijd. Ik heb van mij taki. Maar we moeten voorbereid zijn. Alle je van mij taki vaccinaties en taki vaccineer. Al kiezen je, maar tenminste dan ben je stabiel. Dat is waarnaar die mensen willen werken. Je begrijpt? En nu aan het 24 gebieden WHO taki de ontdekt na Delta variant kaba. Una iweli fu taki a COVID sani. O mensen maar via ke je idee na se fi taki we taki. Maar dan sande na sai bedreig wie tapa moment onder andere. Isabi, dan kunnen we dat niet omzeilen of doen alsof we dat niet horen. Of het is een fan van mijn bedshow. Absoluut niet. Lukomen smaak jij niet aan kaba. Dus het is helemaal geen fan van mijn bedshow. Het is duidelijk dat ik asan jij nu weet en wie moet doen ook toe voor taki en het doet tumsi ogi anawi. En met jou dat ik tama sorry. De data ojawi yazo en
die kung fu, die ik burger, ik samenleving, ik luisteraar, a informatie van hoe jij zevi en de vragen die jij had, die pikiden. Kita kan bagri, hallo. Hij go rustig. Angayu? Ja, hygiëne, we argitori. Nou, ati bro, we payet agatan so spiti, maar ina. Wakres, maar sana sana ude jazo. Maar toi sami otegi, mo bigista kume afesive tajade. En un boberi de chife kon, en ina beri, no sabat de chino no tu chife de na in karatena. De mai opakres, en dan no da lata de met biges roto unu baka. Es roto unu baka, want sana san un kufasan druk boso mooi. Maar de met sabi na de Fransmat kari tegen de man dat akres drapen aan de dekbeek. Maar de man is roto akres hermetisch, de met de Hollands maar oma money voor verdien. Dat dadelijk dat je op het toekomst van de baka ini. Lockdown. En dat una money, de met die zo hun staan die money naar de zo samen. De man komt in die pasjes schermen penenja. De man die zo hun staan, de man die poepal de smaak, de man ook also meer ook tranga poepal dat niet kan trang. En die nou also maar met vijf belasten, de man die. En de man op die baka in lockdown, you go you spare money, go fuck your money up. De met de man die want werk nou er. Want dan dat de man kon in mijn pasjes, zo cool niet onder aan staan. En of of. Maar ja, maar zo'n soort hygiëne. Ja, hygiëne. Arkimi. Me begrijp je die bron. Maar mijn vraag, op grond van zang, zijn maar coöperatief, money, zijn precies. Discrimineer me, want look no maar die stadje sana abembung. Na me tek dat die fusali maar na me vieren dat me tak dat aan die tek ona peti. Moi, me karwa manen, sabe de minister, de maar sta in abi. De maar kies, de maar go teki omeni, maar mi abi família, o tu no abi me luku gana gado no de. Gado sa teni mo ko gado nek ni padin dat mana ko din. Gasani. Maar de man go luku de acte portisman. De mij go de mij seri wama kon na bron amegi asurat ma inasan de mij outken dan ma betat camera. De mij outken dan ma betat camera. De man gide juist portisman de tali de mij gide gratis vidi moro furu. Dat die ba chaka fesera. Oké. Portisman sakki na tani de sistema be ki ma de be regula sano na mi sakki pet e gimiti mi les. Dan is dat eigenlijk een beetje maar via teken. Maar dat moet even wat voelen man, want sani. Op dat maar kruiswier dat de man komt dat de mij staan. De mij oppakken dat nu dat de mij rotte. En mina wa mata het spaar te hier ook om spaar. Nooit laat je nog die money maar bij vijf belasten, bij vijf alasan, bij vijf alasan fu, salantie sanitaire magie verkunnen, bij vijf alasan. Maar in Jimmy sabi afrecht. In Jimmy sabi afrecht, dat de zo sabi tek sabi adi, dan is er een jongen more pokiwa. Bij in Jimmy sabi afrecht van de vijf belasten, met vijf au veel naar sani. En dan met vier is dat je de man die is racist, de man racist. Dus mina abe van nodig dat ik kon komen, als kom je naar stellen dat je uit. Maar deze sabi dat met vier is dan laten dat je op afrecht, de blakke man. Maar als ook toe aberi sani. Na zo zullen staan en bergen mag bergen COVID. Om het te gaan de drapen toe. Om het te gaan plakken maar die begrafenis staan toe. Dus me waar kan staan is nu er. Oké, hygiëne, Abu. Goed. Ja, meneer hygiëne, uno sawa maar zo maar is dat je disifuka man nyati inderdaad en dat amang bemu lichting ati dat begrijpen we. Kijk, ik denk ik go aba apati van pakket sani en de afgelopen deze passa inderdaad ik kan opmerken ja zodat je waar je noemt zwaardig san toen zien maar dat waarschijnlijk al wel des maar wel voor jaka die van pakket san. Want dat pakket staan bijna, het gaat nooit goed. Het gaat echt nooit goed. Omdat, was maar beter dat je zo min of zo, maar voor de vaste bellen zei Belly. Misschien moeten die mannen
gewoon inderdaad buurtwinkels plaatsen of ik weet niet of het wat ik kan zeggen. Kotaki heb je een bepaalde kaitavi die ik kies voor sociale zaken. Dan je gaat supermarkt en dan de man ik ga verzilver de kaarten om het zo te zeggen. Ik weet niet. Dadelijk is dat weer corruptiegevoelig. Dus hij kon hij ineens zijn doen. Ineens zijn doen voor mekasani waka zuiver. Dat desma inderdaad je begrijpt je vier meneer Eugène. Dat je desma die abiasan van hoe doe desma een t-shirt. Die kijken van daar. En dan voel ik van maar mina pakket van hoe doe misa pepepe aan mi zelf. Ik koop dat zo. Easy. Dan denk je inderdaad dat je was maar bien van hoe doe. Ja, ik ga maar kies pakket. Ik begrijp. Maar als je met gewoon neemt zijn visas aan de zand toe. Nee, dan is dat niet goed. Maar als we die constant met tante kijken als we ons land niet goed organiseren, onze data's niet goed beheren, we hebben die probleem en dan gaan we deze situaties blijven krijgen. We hebben een database aan sociale zaken om te weten wie die sociaal zwakkeren zijn. Dan was het makkelijk om die mensen te bereiken. Daarna laat je nieuwe registratie en de registratie wordt gedaan door misschien politieke mensen. Dan krijg je die problemen, ja. Dat precies de problemen die ik zie, maar wanneer die officiële instantie die zich bezighoudt aan de sociaal zwakkeren, daar moet je die data van halen. Na P, moet je vinden informatie voor de sma die abi afsani van nou doe. Sociale zaken hebben we bestand. Ik weet niet waarom die mannen niet met informatie zijn. Die maken de mannen ook aan informatie vanuit sociale zaken. En telkens weer, elke keer, de man registreert. Maar dan zou je kiezen dat je de pasami, nukumia, nya poti man. Maar de pasami, afu di mino deso. Asan de na futo. En wat doen we sociale zaak? Die over wij gaan ervan uit, we gaan vanuit dat die sociale zaak, die bestand voor de sociaal zwakkeren. Zou het moeilijk moeten zijn, jongens? Nee, het zou niet moeilijk moeten zijn. Maar omdat ook toe de informatie, de data voor wie de up-to-date. Dat is een groot probleem wat we hebben in dit land. En wanneer we die dingen niet goed organiseren, dan kies je de situatie daarom bij. De baka, het kan ook. Dat zijn je go best, maar ja, denk je dat je op dergelijke schaal. De man dat je de man geeft bepaalde ondersteuning, dan weten die mannen precies welke groep. Over wie het gaat en wie het moet krijgen, omdat de man heeft een database en de man probeert voor holy alassani bombay. Maar in Suriname verzuimen wij om onze instanties te versterken en ook toe voor zoeken dat je op beheerde informatie boem. Als we dat kunnen doen, dan gaan we onszelf heel goed helpen. Aini aan ondersteunen voor sociaal zwakkere Aini aangevallen. Ja. Dan hoeven wij niet altijd en constant weer te registreren. Alle regeringen die komen niet registreren. Die alle projecten die maar voeren uit de maar registreren. Maar het gaat constant om sociaal zwakkeren. Die sabi kabataki. Ja, die jij een bepaald bestand. Sasa maar me voldoen dan je poe in een klasse voor sociaal zwakkeren. Sasa maar me voldoen dan jij in een klasse voor sociaal zwakkeren. Taki je een ondersteuning. We hebben heel veel werk in dit land om te zorgen dat die sani e wakaboom na juiste situatie. Bijna ibisan die de mij naki voor douane sana ja corruptie. Had zwaar corruptiegevoelig. De gouvernement gaat aan voor een buurtwinkel en misschien als ze die mensen kaarten geven dat die kako dan awenki maar even zilver. Daar maar bigi bali taki bali dan dat je kan maar taki aan voor de bij vaccinatie boys. Daar is de bij neke falsificatie dat bij taki sama go bij zijn awenki maar sama no go. Dus ik weet niet. Die dingen zijn moeilijk, maar we moeten op een bepaald niveau of een klein bepaalde situatie inderdaad, hoe ook naar deze en hoe je ja, verandering komt. Maar dan moet deze taki we constant gaan
aanlopen tegen deze dingen en dat zou even gepasseerd en dat is niet goed. Dat is helemaal niet goed. Maar om terug te komen, dat batori voor a Delta variant en dat maar dat je bij kan zijn, ik go dat ik bij kan 200 miljoen bevestigde gevallen voor a Delta variant. Ja, vandaar dat die ik is aan, maar soms hoe kan je ziet tolly, maar we moeten wel serieus die zaken gaan nemen. Ja, voor Fetty tegen een wereldwijde vijand, ja zo. Ja, dat die hoe dan ook, hoe zullen we dat je beschermen moet zeven op een dusdanige manier, dat je ook kiesje kan jou zwaar je, maar meke u talibi. Dat is belangrijk ook toe. Isabi. En dan je kiest een proces van herstel voor kombaka voor de oude baka. Dat is zo om me bij maar. Asam zwaar, Delta variant zwaar en hij doet bon voor ogi. En dat sama agon tapu. Dus hij niet dizzy. Hoe abi voor doe alasani voor zorgen dat je beschermen moet. Vandaar dat ook toe dat je wie elever wie bijdragen ID agi voor ting ayu wie make gebruik van voor telefoon actie zijn wan actie aba vaccinatie actie zijn wan actie aba na corona sani tama half 2 tegen half 3 dat zeker toe dat aan jou abia mi vesia die wanga jos doya die wanga jo tagi ik kan bel ik kan sende a Facebook ik kan WhatsApp kom make de pigi precies sang voor a coronavaccin of a virus sang iwani sabi. En natuurlijk a misinformatie aan sani. Ya mu fele ya mu holi wata mo fu fi ye wasani isabi wasani de data ta ki wasani isabi wata sani kwangeng omdat a misinformatie kan na misinformatie ya bi. Da yo libya nge yo de wo kwangeng ma kon piki data ta ki data na somiye. Fasan dus de nou piki eva toe, eva naartoe. En daarmee word je geholpen. Isi, inomo oli vast dat je bagri zou kotaiju. U yala de san de kau ye de mania nee kon bel kon app contact je en va advertising, a deskundige. Vaising. Isi. Omdat we zitten dat medische zijn er vooral in het binnenland voor wie. De maar die boemen boeken dan aan misinformatie. Den konde die deze de wakalon to go voor panya boskopu van coronavaccin. Dat de san die de ja de yesholo chakaba. Ben je na voor jumbo. Rekala sudu sani. Isevi ye jumbo voor de san die de samaitaki. Maar wat pensi de finja informatie de dan wat pensi de komoto aan informatie en de sama jullie vast na informatie. Vandaar dat doe dat je a informatie a misinformatie a bumbuboke da gidesma. Zie je internet die wabia. Die wordt gezien als a boosdoener en a hizania. A social media en een boosdoener. Het is heel makkelijk hè, te manipuleren, de zaken te verdraaien op het internet en doen voorkomen als het de juiste informatie is. En als jij niet goed oplet, wie no lukubun dat je guaini, dat je vindt dat je na de mantai die mina zo'n pesi, weet je, maar wie no lukubun dat je koli kies aan verkeerde informatie. En dat je op potje op verkeerde been vandaar dat we dat je wie si vanaf wie ik media abi afverantwoord toe wie ik buskone daarom ik een breedje aan de data even die op het tafel dat je wij kan die land die wan maar wat buskone heb je teken leli wani takja aan de samafu wani informeer de samafu sau sabi sau leli easy en dat die we stel op prijs dat die de data ja zo en den teka initiatief voor deel dat hij aan wie ik heb buskonde. Kita kan bagiri. Hallo. Ia berkas ai go mooi aan you. Ah, nee, hoe gaat het? Hoe gaat het?
Iti. Ja, september minggu te kato idong. Ay, mite kala tudba. Amot. Geweldig, geweldig Prakash. Maar die te kan Spotify vieren? Bagiri mina flera next mino firi. Wa ayat wel kami betek ye. Bakar na wel mi be fen ki koru. Le cursus on? Ay. Oh, okay. Bakar na fi next not sa. Aku itu orang gimi go teke. Facing mi teke. Yeah. Mino firi bagiri. Aki meisot mi abedoro aki. Yeah. En go da entre fi teki na aset. Bakar na abe sa iya kami firi kiri. Samara abe dedun. Okay. Ja. Ilokong ano sa taki yuta ito at ang kapanyan mo sa kapanyan. Ja, precies. Bagini, ya fino lubo, asamo sudet baya. Yo otro digo isi. Usud niya ano sa namba, luko fakre po to, asande legyang bakro, ano para. Dapat may ayam lagi, ay ko, doing business. Da siya asal di semua kapal letak. Ja, a Delta variant moro gevaarlijk. Itu, aku kaki, mereka mal, siapa yang ada, mereka atau berlaku. Ay bagi, lu kalau aku mau kasih tahu, aku lebih ini tidak mandi semua kesalahan, minta mereka mau tekas polisi, kombas termen dia. Put yang AE plus nak poso semua. Prakash? Hallo? Oké, Wambozo, waye, Prakash mo, was sampai sa, maar ja, Prakash, gue even. Ja, dus Prakash teke as poiti en hij die aantaki inderdaad zaten ik Delta variant gevaarlijk, besmettelijk ook toe. Dan de vorige varianten zou kiezen teken no. Vandaar dat belangrijk we doen oproep voor teken van poiti die sowieso kan leveren een bijdrage erbij dat ieder stabiel. Ja, dus dat is een belangrijke stap worden gezet aan het gevoel als politie. En aan misinformatie die we taki erover, dan weet ik dat ik meke u poti alle zeilen erbij voor zo dat ik je pipo aan misinformatie aan je gemeenschap. Kita kan abagi hallo. Ibe Prakash. Iya lah bagi, lu kuah kami sapsa, apa tertulis di sapsa demakabi terakan. Iya mo, família de uma forma, não? Ja, precies. Bagi di, dia masa bedu desan dah kita. Nah, ali fasuan di bisuma dia mabe play. Dia mandi si dia mamus post foto. Mas dia masih sa dia mandi bedu desan dah tipo bakawa perta euro. Apres dia masa betek de kan to be meio akan desan dah tipo akata. Ja. Ada kosore. You de confortator ino kadua san, Maar asma berecht toe toch Prakash, bescherm asma toe toch. Demande si on bagi dia presta pon di bisuma di yon leven, mi teiger bagi faz patrão demande si, kill dem akir you home. Ano bung asasa dema beduera mi menen dema mus pai butu na strafu na chare tabel fat mi de kina Hindustan manggil dia mau midekira demanda bi ina moni de la de play tak libi suma di casa le corsinel mi gali o gali ko pero doyo mo gali bagi di ko aklama ta de bel fu midekira paket paket fa de ma bedu era pro mi teiera
Logo mi passi se de ma conta bagili. Now di amay go challenge in school ma. School ma barada. Baka si ume mande na ya ponto si pa. Yo bagili de mane para trabalhar. Dus de trasma ina passi no kisi so family. Mi te yo bagili na el buurman alo de wa pastor mande a dia buurman da de wa contaki si contaki ali de manda de ami. Pada feri. Ela ko au fer. Ma yaman sa de invalide de mande yo bakare sa futuno de inom luku oso na wagi de sandati. Da demane cha de man kala de man da himri ki sere de sandati bagi ni de man di da de mai sere ki luku feti da de mai cha di de man pe de man no mochi da pe de mai di kala ni sere fino de mina ki sere bagi ni eu bete yi ko fa da sociale sakje fene si ke fa de man be de contacti wa masa no de onda su de ma be su ke wa pe ke de ma be wakata strati registre social man krefi be waka man noy bagilia sandis don go ano mustafa ya sandisi mine no de ma pa compra paket bagili baka wala nga ye jiwa paket dia ma baka Dat kan wel een mooie vraag, Prakash. Ja toch? Tra parte sabe de ma be cara sandisi ma kontakit ben alamu de ma be prata paket de ma sabe mes breke tu teke chare go sere ma to ma be te kwa moy antan den chare go da paket dis me go chare di del mang la kharatin da de ma be sera pa Ja. Fosra keren de do ma da ser sande ma dis be petra de no pratik ba baka fiksimu of nooit moro de mano fiksimu da de samustaku wali ki wel mi bete ye fa karta toriera fosi da wenkri ba palle wenkri de me dime anga letter assemblée go da imos go mi de ki na first initia na assemblée wa kaustane a esta legi da de ma be registrer da de ibe go te ka paquet na wa wenkri mi de ki a be de fa baixa escudra ibe mos pai ma bunko fu abende so mas apa ko luku operasi ala kheren de unu di le ko di dis luku fa wa ka de article na akeuren de sandisi 300% que ano ka to bali le katra ala kheren de do avi ka balaste more ka fa avi ka balaste afan akeuren tori Ja, inderdaad, die man tak de prijzen op. Aí eu vi uma banqueira com 300% contato com oferecia para que o ali. Saya be habita na barque de musgo total secure. Não era de barque só que ele pai. A força um pouco Johnson. Vai me melhorar pegar para tudo mim. Mas do de mais do uma do muito mas a faz a do bem. Ah nee, doe bom. Oké, Prakash. Lobby. Yes, goed. Ja, Prakash, ugyama ruimte baka omdat op een of andere manier wabeyama mo. En natuurlijk amantaki aba ding sani die de prijzen worden verhoogd. Ja, kita kan abagi die hallo. Mevrouw Irene, welkom aan Yankee Indaki 5 van mij. Hai, guru Soniwan Jiwa Berjere. So, 6 April, minggu depan, dan no, memang ini go 5 Mei, dan memang taki minus 5. Dus mi besena boys nigo. Da boy tak minus 5 dat na Mei. Juni ugo, minus 5. Dan no mi tak, oké, dan mi libeng, maar dan no mi besu, so baka te een de man amon disi, dami buga ruska todo artis ele madami aktivitas ya tak mai kat no ik go go yo pai ni benar itu maar no bes had die STD werkelijk met iets wat kennis in die bij 5 plus minus punta achter niet tot 120 dat ik heb iets wat ik nee 300
82 pond. Dus 382. Dus maar aflet die mi go pai dari mata minum pai. Atramu sam ik ben aan boven minum pai. Dan ik dacht oké, nou wacht ik aan maar ja, no dit May 1 naar 300 bijna 400 FRD. Maar sampai dia precise reden met de taki wampai di kala moet je gebruiken wat dat toch? Dat vreemd dan niet. Dat met de actiepersoon dat sana aride. A tweede lees baka, dus dat met dat hij a tweede lees akurat pa, minogona SWM, minogona wang. Isa de 14 de mij. Ah, isa de ma yepi. Sabi ko na agamos resta de mas Krista kina payete. Dan me wati van de man dat iedereen papieren na uso sa de karen adinga. Dat kan je zeker. Kennisgeving. Bijna 300 SRD no voor mij. Ik weet het niet, dus niet is de regime bedrag. Dat is dat je werken even dat in pijs zo niet. Maar die van mij alleen is fikdomme. Het bedrag overvoeren. Het is veel, het is veel. Ja, oké. Sorry. Gesprek voor mevrouw Irene Boeko. Maar dat is vreemd bij mij. Dat 2 maanden lang dit. Hij was een mataki anafupai zonder reden. Kijk, even na. Hoe zeg men dat? Arikan in een kwart duet. Dat je want aan maar vaste data. Of vaste dagen die de rekeningen Ecuador. En dan moeten ze jouw rekening aan jou presenteren. Dus dat is voor mij gek. Natuurlijk me denk je mevrouw Irene in Goraklaan service voor SWM en haal op even voor Sabi zeiden met dit ding afisha dat je rekening nog beetje op tijd eruit. En dat jij ook 2 meter stand mee voor check even een meter stand staat die klopt dat je wang en daarnaast luku bijvoorbeeld even een meter stand die klopt en dat na bedrag zijn bij dat je een betalingsafspraak maakt aan dat je met jij niet portemonnee maar met inoma payala money dan dem luku wan fasi fafu pacha monya pikiso die dat ade betaalbaar die in de periode sang je aan je spreek af maar het lijkt mij vreemd. Want even na la tiende van mijn je rekening ik kon uit, dan moet je dat gewoon kunnen aanhoren tegen voor de tijd en dan je betaling aan de hand voor gebruik fee. Dus check dat even mevrouw Irene. 6 minuten na 2 uur nog steeds kind te gaan bagen die live op radio 99.7. En oké, u gede boya wen kaba fu checken na OBS eventueel give even a betaling deso farakaba maar ik van tagi taki u de azo en natuurlijk u tang pleite fatolide en we takem bakawe on the street en taki de sande non fede pesimo alasani di e solgu giwa fuka fu a gemeenschap wai fende taki na wa correct sani. A regering, a overheid moet de dienstbaar naar gemeenschap toe, naar samenleving. En dan moet je alles in het werk stellen. Dat ding sama vinden a jepi. Kita kan bagri, hallo. Koeltjes. Alles dan lekker toch? Ja man. Ijay nga verkeer. Ah? Ijay nga verkeer mitaki. Bye. Ja, idee de tapadek. Ayo aliki. Maar dat kan je een keer bagri. Dat is maar dat is dat je keer man. Door afgegeven staan door mij ja. Ja, ik kan niet beste. En maar dat je aan de variant de possible en aga fast de daar. Dat is wat je van je dat de trend staat op op. Je dat je Maar koti mofie, maar jij nooit die pedemantaki a grens op dat niet. Oh, de mataki de grens op, dat heb ik niet gehoord. Oh. Oké. De man oppositie nu nog voor check de sama. Zij kan je voor de dus dat de kan je voor de in maar weet aan de vaccinatie bouwen. Dat was wat hij. Oh, oké. Nee, daar heb ik dat stukje gemist. Voilà. Dat was je pas voor 60 wat niet. Aku dan dat kita kan tak
sama kaki ada tema kerjaan tak ada identitas asalnya kata bisa lah ide dia orang di dia tu sampai pour faire orang di tak kata ya itu kan sama ada komputer ini aku ambil dan kata ayo kata pada yang sekolah dan kata nggak kan ini saya tadi awal dia mai pemanda tu di dalam pemanda tu misalnya aku di dalam pemanda uang enggak kan ya aku dari kadang di mai itu aku dia aku ayo dia mau modal aku masih saya pas di level sektor ada orang cuma ada mudah ada mau sekolah ada mau terus di tempat ada sampai cukup buat lagi bisa kita aku dia aku ya tak kita bahas di sini tadi ini kita mau ada tukang modal wakaf jangan semua modal ada ini kita mau postar de institusi itu tak ayo di sini mau tak kuat mana anak lagi pasal dia dah itu mau macam tadi kita mau ada ini tapi pada mai ke lain jangan pada ada tadi sama pelet jatuh tidak mau ada ini nak tapi nak pakai mobil jangan susah untuk masuk oke dapat jadi dua murid border tapi jangan tak ada tak susah tak membuluku sama de suatu sama ada juga ada kelas pada kelas dari sisi depan tu kau boleh pada tak ada mata wah school jika ada ini tak yang akan sih tak ada tak sama kontak mau isi no absoluut niet apa tak memang no boleh tak boleh ke dia nah tanya ai boleh tak ubah kamu ada itu anggaran sama itu ada bang kamu itu yang itu toh kata kita kata kita dari pura kaki sih dah tak ada dah sama kuasa nak buat boy sih anggap sangat pun pada masa kita kata ada sesuatu apa sama dia toh dia beauty dan prestasi dia beauty dan rakyat tu beauty kuasa nak betul dalam kamu sih tak ada info cakap yang bersama nak bos main itu dalam Obvio kuasa inspire kita di persisten demonstrasi dengan interesan dia maju advice dia maju macam first of all alam saya terpaksa di baca lagi kata ini dia mau perlu kau olibah dan dia maju datang dia maju first of all alam saya dia mau tapak dia belum caranya lockdown dia mau ukur dia beri tak sudah uklari ada tanda dia mau tahu ala dia tahu normal kita maju dia tak pasti dia maju jiwa yang muda orang kita dengan situ dia mana ipas darah ke Kau tidak macam tadi ada apa? Dia yang terkait dengan mampu capai hoki mau juga capai apa? So tu pakai dia naik pun. Kan tahu? Apa pakai dia final dia tidak ya ini tapi dia tidak majuan mustaki hai. Ada jadi buat dia betul itu. Next to the possibility ya tak kait sama dia semua pakai. Over de weekend die we passen bij Japan onder andere toch? Die begrijp. Maar ook toen mijn taalbuurt toch? Oké. Dat niet begrijp bij Japan toch? A weekend en a weekend die passen a wanneer tapana volgens mij. Oh. Ja, nee, maar ik heb van je taki van omenta maar taki ook toe. Hoeveel taki om mensen maar die moet kiezen, die naar kiezen. En natuurlijk me denk ik taki a juiste fasie wat ministerie voor sociale zaken die hebben hier bestand aan sociaal zwakkeren, aan samadi, malengi, aan alla desande. Dus more makkelijk zijn wie betekent doen nobel de vigo gewoon naar sociale zaken dat je kan bestanden. Saya cakap kantor berada, waktu dengan di komputer saja masa jalan sama di jalan sistem teman. Precies. Dus minha zijde de mij meke moeilijk gide ze even voor registreren sama opnieuw. Dat begrijp ik even niet hoor. Serieus. Lupa sama pada data saya pada ngapo di web go registrere ya. Dia kan jadi apa dan dia jadi komputer tapi ma api nanti mai pina apa to. Dus ya kuat sama berikan ke yang pojang apa itu mau betul. Dan ada komos kubeng dia wata api be data ma be kubeng kita tadi ko ale tapi dia kubeng dia wata api bakar. En hij hoort wat dan? Ja, lastig. Nee, helemaal eens. Kita perguntar ya quando é tal tá quando é da cobrança cada vez tá quando é a coisa só você tem montar que a tua vida tá aí tá já mais quando você tem bom fazendo de requerer coisa final ya né para daí para quando mudar quando a gente mudar ya você não tem que estar para ter next
Pusat pak ko de jaga fascinasi kay ta de ma me ko ko sa ne pa sa ki so mo ni de ka ta ma kay de sa ya pe to mala ay pina nya ko de sama bu be budu be ti de ma on da ti ko fasciner to ti mi lu ko mi kay ta nga sa ni di mi sa social media to mi kay ni mi pro direct ta ya amaya ise si de no office de sama je do ta ya a tempo da ja te na ta ja te ma de tempo na ta ja te minha Lu começou a vir, echt. Essa menina já está fazendo, ele também está tendo um pouco de ambiente, então. Kalau dia tu kata dia kombinasi kita kena apa apa yang ana apa boleh nak ke dengan ke sini mau sini mau kita. Untuk dia mana ada sudah bola nak ke dengan sini nak apa. So kalau pak boleh ya so dia jangan pak kita tadi. Kita yang punya banyak apa dia doktor. Nah. Mungkin. Ja. Boleh tak. Helemaal. Utaki, power, voorzichtig. Yes, goed. Ja. Dat bij de Kenny, aan mijn stokpaardje altijd aan versterken voor de instituten. En daar kunnen we hem helemaal gelijk in geven. Omdat Bonvoeza niet je passera, omdat de instituten voeren tanga. Je begrijpt? Je samenleving normaal bij de instituten. En dat is het probleem wat we hebben. Hij sana konde onder andere meke de sanfu evanya solo kwa sanfa paket uta kenka yo si yo so bakare o samba kare de ma registrer sama de ma poti de sefi mandi go do registratie a Jai Gomez da pia mai go de sefi sama mai go registrer Jai Komaka terwijl je hebt een heel ministerie die ego aba sikisama malengi sama social so akada de klop na do de sukuye pi di jani sociale nood an ala de sande ala de sama de na vika bu kombe en wisha de sama de ibe bigi fosi kya vika da ube party gita sama dat ten minste mi denk dat ibe musu bereik ala sa edu a musu de ta ki wan sama okutu na mo maar wie be gebruik bestand die ja sociale zaken wie gebruik bestand de mi denk kita ki yo gizama. Bika temi luku te de mai du de moederdag programma nga de sande denk sama di miesi de mai go. Anga te de mai party pakket. Ai verschil. De mai de party pakket na idu ade PSP de sama di party de moederdag zani anga de vaderdag zani. De PSP miesi de sama de do. Lantine do de PSP anga de pakket voeding. Dus mi denk dat je een duidelijk signaal voor land zie en we doen beroep den atapu de tak gebruik naar bestaan voor sociale zaken of kan de gebruik ook door de organisatie die EJP en ja veld non-profit organisatie die luku sociaal zwakker de egomiti de want jou luku de beelden tas maar je ziet de reageren op Facebook dat je de ke die de luku bepaalde moederdag programma of zo doet programma omdat je luku doen dat je no boy asama aja ini no tu jong asama anai libi ajali bi ma anai libi omdat bepaalde situatie jas mai verkeren ini asama na libi je luku doen bika je kan libi sama no fitifi te luku bepaalde atampesi va sama wang de istaki no manya isi lanti na iso ide sande me asabi e funa kibide dati kan de na iwan publicer de na iwan so de ma de PSP lantiego te biluku de organisatie ke vale kan geer ekjai doen sani baya de verschil je hemelsbreed de verschil mau de kita jadi sama jadi aye pifanu dus lanti mlukwasan de boom en de man daar systeem gewoon ook bestaan voor sociale zaken toch maar een probleem na politiek je wan jenya sani tumisi een politieke wan jenya san tumisi bika gewoon sociale zaken nee moet je sama pakket a hibiro eenheid san de zeven mi aifusta maar ja je taki efu de man kiesegi daarvoor maar dat ding moet dan goed gedaan worden je vindt niet toch
Mika van sociale zaken, dat wat dat nee, na ministerie die moet zijn is vrij van politiek. Dat de man go gewoon in bestand. Dit zijn de mensen die in ons bestand voorkomen. En alles maar ja zo, moet kiezen pakket. En weet je van Prakasje is stellen een vraag, heel goede vraag. Ontembaka. Ja toch precies ontembaka, maar sociale zaken kan ik een begroting, ik een beleid daarop. Dat je, even dat je naar Alamo Gidesma pakket, dat is maar kan komen als sociale zaken terecht voor de pakket. Het zijn sociaal zwakkere mensen. Dan moet het dienovereenkomstig zijn. Weet je? Maar, ja, wist dat je aan je wakawan zo toevallig die. Hoe zijn we nog kababi pisi aan je? Dus we roepen de regering op voor evalueren beleid, ja, voor luko beleid, aan tafasi en voor zorgen dat verandering kon aini. Apiside. Mega skoi figo do ujanya kita kete angaba gili tabuna pampararam tam. Today wako 27 juli. Toli voor hoefdraad dan die bio de tapu 29 juli akaba van moeja na PP rechtszaak, de heavy rechtszaak. De bedeta parol of de deta parol. Maar hoeveel is al bekend gisteren. Taki atoli de verschuif naar 29. Nee, a verschuif naar 5 november. Heb dit op 29 de mabio Ozanje. Ozanje rechtszaak ja. Ja, maar a uitspraak verschuif naar 5 november na pedagogie voor hoeveel. De ma of vonnis aan of de wat nee. Hoeveel heeft niks gedaan. Hoeveel je mag terug naar je geliefd land Suriname. Even naar die doyogo die doy niet sula boy bovati da watai kaizio. Dat moeten we horen op 5 november. Ja, maar openbaar ministerie sowieso heb je wat aan mening. Die etaki van taki. De wani 12 jaar stafu. Nanga wan boete voor 500 doezoe. Of amusoto 12 mulanga ni tapu. Adatina ijs die dit owegi, maar za hoefdraad die teka de futide, usukwa ondo usukwa tapu, hoefi no de fu vende. Ja, Interpol zevi den doe verzoek voor je bidden zoeken hoefdraad, maar tot op dit moment hebben we niks kunnen vernemen waar hoefi zich schuil houdt. En natuurlijk als ik voor verrekenen, Bouters is even dit op een rol. Ook als ik voor Robert Gray van Tricht. Maar ja, dan van Kio ja mooi. Zijn ja bij mietje en zo. Dus afgezet voor 8 december strafproces. PAX-president deze Bouters de hoe verdachte. Dan vera aanstaande die komt. Dan a Krijkstraat os don tapatoria so baka. Ja, dan ding o aliki duku de laatste sani aini a pisia. Asentenya zo aini mei abemu fene pesi, maar a corona sandi e fanya sani a die fanya uai bu fustan to tampa a corona sani. Dan ne meke taki no de dan ding o chain di pensi gona feda aanstaande. Ja, maar ook toe aan pistoli voor centrale bank dat die Fedetolipe Robert Gray van Tricht de aini in zakenpartner Ashwin Angnu de ook toe en natuurlijk ape na pleiten die pleiten maar van we die maar zo openbaar ministerie eist tafel ook toe 12 juli die de maar zo 5 barki doen ze ook toe. Of de poti stafu voor 18 monen tapugi van Tricht. Hij is voor Agnu na via stafu of hoe aan geld boete voor 150 doezoe of hoe amanis don ete wanyali. Nee, tapu. Dus dat die na de zaak, a rechtszaak die of in de voor de woko plaats, ja, voor de woko en doe voor bouwt na veda a zaak de.
dit a rol. Dus als we gaan zo zaken, rechtszaken die sana abi aingi natuurlijk dit a rol en natuurlijk willen we naar die ontwikkelingen en die ding rechtszaken. Ja zo. Eerste automaat de einde goeiaba trouwens 2 weken terug dan associeer met jij verslag daarover kaba de nieuw geldautomaat die jo poti einde sana kone daar fosiwang de potjanya kone goeiaba a boven Suriname a president en a vice-president mi denk je dena in gebruikname voor a eerste pin cash automaat ja zo 2 weken terug en niet awana zo dat je beswang mooi verslag voor Kenneth Kudemusu aba na a pen automaat ja dat je dat je wina associa wina via station na busikonde na foto als weet jij de informatie kon geven en hoe leggen dat die vast geven kaba hoe begia voorschot daarvan maar binnenkort dan a president en vice-president etike dat hij niet gebruikt en dan deze maar die daar boven Suriname zeven de kapin de monjape en die kan ik gebruiken voor de diensten voor een automaat. Dus dat is een mooie ontwikkeling langzamerhand en dat vinden we goed nieuws, maar natuurlijk de taardelen ook toe aan je binnenland moet vinden de zo toe zijn zo dan langzamerhand asani ego. Middag bag die over aan de bank, de man is daar want meer afvolk no man pinnen beveiliging voor bank. Dan kan we verstaan, de bank is stak, nee dat na bij informatie maar ja wie si bank is stak nee denk je dat die bank heb je verantwoord toe toch voor die dispensatie zo aan eind van de maand aan ala van de kaas aan de vakantiegeld dan kan je het niet maken als bank dat je nee die man voor back office dispensatie voor de man zo goed dat je de man bevoorraad ding ATM machine dat vind ik gewoon gek ik heb die informatie niet ik kan dat je niet informatie deed, maar tot zover ik weet dan de banken moet bevoorraad ding machines gewoon en dat deze maar kan gebruik voor de diensten. Maar het is ook goed om te promoten dat het let je van de mensen even promoten dat je ook over tot betalen aan je pinpas. Natuurlijk kan je dat niet overal doen. Maar bij Gulunto aan je pinpas begrijp ik toch iemand abi zo cash op zak. Maar waar nodig payment? Bepaalde supermarkt die maar pay aan je pinpas, jullie abi pinpas. Maar gebruik daarvan, begrijp je me? If we hebben internet banking ook toe, is dat je doet overmakingen aan alle deze. Dus dat is goed. Maar ja, waar ben gebruik aan cash in pin, dan moet je dat doen. Dan kan ik dat begrijpen en dan a bank moet zo goed dat de cashmiddelen de inderdaad voor iemand pinnen. Ja, dus laten we dat zo zien, maar ik wat ik kan meneer denk ik dat hij de een probleem de banken moet zeker apiside. Era apistori voor Tigri Barba dat hij sama hij tape movu hij taki samu taki. Inderdaad. Maar denk je sama wanita puanta sama movu. Maar walezi evi ma heug min betaki akaba. Taki anya libi ide vrij. Alla sama de vrij van mi bagi de am de vrij voor taki alla sandi mi wanitaki. Mi de vrij voor taki eke fami wan taki. Mi de vrij voor taki tapa tempo di mi wan taki. Maar anala sani bonfutaki. Anala taki bonfutaki aan een bepaalde pensie. En dat zeker ik heb buskonde sama sap taki ibi sama kishama ma bobi. Taki anala taki bonfutaki. Anala pensie bonfutaki.
Je ziet? En dat zijn gewoon belangrijke zaken die je ouders en die mee altijd. Dus ik heb van mij die etaki bijvoorbeeld dat aan de van plan voor sama snoer in de mond. Ja, denk ik dat je sama sabia bedoelen de ook toe. Maar ik heb het altijd gezegd vanaf Sanyetaki voor Belia en die dat ik niet taki loop no. En je van dea, ik heb associé teken wene dea zo taki dena buskone station. De wani zoveel mogelijk dat na de streven taki ibi san fu buskonde de wani chai kon fu konde ye. Ibi san fu buskonde de wani die aandacht. Even STVS vindt taki dat no belangrijk ging awa buskonde san associé gone wela na wisi fa picking. Omdat dat ina doel voor associé. Nee, mi bagi di vindt taki mi no dena sani demo. Dan mi no musi paya etaki o me so tu san fu associé taki he associé mu so idisi associé so buskonde sani de so. Da waka mi mu waka komoto na apezia. Yeto, onda datina streamer datina aware ko ese datina awo ko fu associé. Isabi, da eke fa bali japene bali uweke asango uweke asanko. Utaki luku kijk. Ala eke fa misika bataki. NDP komoto fu de ideale vien. Kadati meke eke wan gentleman. Amang teke en tas. Agwa inya kasi. Abi abi wala udo de wan tugandi susu be jape. Apiki ala yala ini wan palastiki saka teke bulun kankan. Afi ingine mbaka. Ama waka vien chua gwe. I begrijp. Maar ik bedoel, vind jij niet een organisatie? Nee, je vindt net dat je organisatie, die je organisatie dat die. Het zou van gentleman getuigen, onder andere voor tigri taki van taki. Hey, luku, me go daar hoef bestuur, me go bespreek de punten. Want vaak genoeg, hoe je is aan tigri taki. Taki anai taki sanya in die kleine kamer. Nee, maar dat hoort niet zo. Ik denk niet. Hoe ik vanuit dat ik van tigri maar van korps. En discipline. Ik begrijp. En dat is wel liever kritiek tappen man. Maar toli we boko. We look wat toli toch. Ik van abop kan ik even doen. Zij dat ik abop kan ik even doen. Zij dat ik leider voor abop maar zie wat aan verkeerd. Hij is aan verkeerd. Maar hij getuigt voor discipline binnen een organisatie. Tegen die kritiek. Dat die waka gona pesi pen deponeri kritiek. Daarover me bien. Dai mo gona pe dai go deponeri kritiek dat die hoofdbestuur no vette ka sanye go boom. Uluku apisia. I begrijp. Voorzitter mi wanya wa gesprek aan hij niet kin camera. Voor die luku so mi venta ki ne chai bui. Of so sani am no venta ka pak bu aan. Fa ibe denki fu pakken so aan. Maar even so ik fa uye tigri altijd dat je net dat je zijn piki kama en dat vinden we incorrect. Want een nieuwe gedisciplineerde organisatie, een nieuwe organisatie die de gedisciplineerde persoon. Is het goed dat je wel zaken aan de kaak stelt. APC imutaki dati. Maar even aan die openbaar je kotaki sani. Alleen dat je een beetje een voorbeeld ja zo. Wan piki ni wani bespreken wan sanyang emma. Dan een buurvrouw of skotu oude bali santowe gemma. Glenn Huisden doet dat je ben je gek. Ja toch? Dat was niet naar je ook op hij die hadden. Maar je moet maar kijken of dat ik papa koos dat van jou lot idee. Want dat je aan hij. Is ie? Dat weet ik ataki. Zelfs in je Bijbel, dus maar je leest je Bijbel, sabi dat het is een bala vine, je doet een sambunda, je moet kijken. Dat het is je kijken wat kotoigi voor de ataki ook toe mag. Voor dat je naar je kijkt wat kotoigi voor poti.
Mi non sabi te che me koto yimgo. Ma eu caí sama pão, fui aqui, tá aqui. Easy, tá aqui mooi da gi mene gi den ki gisi. Ma o fene o baftanya ti de glaser tá aqui a fácil va tigri chain se tigri na chain se bu. Dat kunnen we gewoon hard zeggen. We kunnen dat hard zeggen. En ik vind dat ik even, laten we het zo voorzichtig zeggen. Dat ik even, you denki aan een partij denki no kaimo. Be a gentleman. Dat je teke tassi plastic zaka ik va, wees ik abate teke ving. En dan je komt toch gewoon. Je begrijpt niet toch? Daarna ik wil dat is maar wat is nori mofu. Maar die mannen mogen als bestuur, als partij, de man mag zetten uit, van beleid, van hoe moet jij Jozef. Laten we onszelf niet voor de gek houden. Je bent niet op jezelf daar in die Nationale Assemblée. Je bent namens een partij, daar met een partijbeleid en dat alles. Tuurlijk mag je je mening hebben, maar uiteindelijk, jouw mening kan niet boven toon voeren op een mening van een partij. Moet die partij 4, 5, 6 verschillende meningen hebben? Nee toch, Bikala, maar die mening. Maar uiteindelijk een partij standpunten komt. En jij houdt je niet aan die partij, aan dat partijstandpunt. Dan wat moet je doen? En ik vind dat je dan be een gentleman bij Harry Mopo. Maar niet onder een man voor Juna volksvertegenwoordiger, want dan ja, alles in fingi går. En nee, dat is gewoon niet goed. Dat is gewoon niet goed. Laten we eerlijk zijn. Het is gewoonweg niet goed. Tuurlijk, je mag abi kritiek. En voor die jij in de coalitie, je mag abi kritiek op de regering. Ik heb een regering even vertragen aan pijvoeding, landibus, maar ja zo. Dan, ik heb van mijn bagen die idee dat je regering boenabiside. Nee, regering no boenabiside. Regering zo goed dat je pij de landibus, maar voeden samen. Je staat zeker in de ver afgelegen gebieden. Dat je de vinden op bus voor pijvoeding doet deze aan. Mina, ook ook van regering aan Sande. Absoluut niet. Mio give me terechte kritiek ja. Ik heb van zo'n pakket des mij koe ja. Mio give me terechte kritiek ja. En je geeft ook toe mi voorstel. Ik heb ook dat voor socialisatie voor de gebruikerbestanden. Mina ook van regeren na precies de CV. Kita kan abagri. Hallo. Koeltjes, Rob. Ja, Sten, hij waab ja Sten toch. Why go mi brother? Hij go safi, vai go mij. Respect me for. Me, I want 2 minutes in for fling ala. Have it your way. Okay. Me want dat kan nou meneer Belfort. Meneer Belfort, a samenleving abo voor transitie in president. Maar je fetish samaki gang want a sample mis of drive boete you. Ano can you say and I don't know me follow to I'll take me follow you. You say they say you say the propaganda that you can then is jargon and back to mudi the man's done ala san seka. Then I call you back for you to you know can work on so many Belfort. Ano can the Belfort Artista mestegi you. Take it for bill na Charmila. Take it for bill na Jawala Pasat. And take for look for bill the money Belfort. If Tango Sodoro, you can meet me of the lane. Akabagio. Je hebt je eigen klas kapot geslagen. You know kan work of so. En de work you mag moet criticeren smaak. Kritik moet de, zeker, en ook met politiek. Kritik, je moet absoluut stappen voor de materie wat kan doen. Maar modern zijn voor je bala. Nooit modern daarvoor. Ik kan zich niet gedragen van ongeleide projectiel. En meer worden voor modern daarvoor. Niet de prestatie in je man. Als je moet daarvoor, nou mijn programma zit mij al, je man. En je wordt voor. On the next supporter was in it, get inside the journal that they do, is in a fight, they fight the man, and they work. What you talk about that go on talk? You say that they do the fight out of us all.
ane woro como ne bel ko ti kenti model ko so no komoro ina parliament believe me what a moment you politique par kay ne kali moro kay activité yu kaba in sabi that man bel ko kenti yu assistant ane woro ko ubu si ko le sa materes do da wa igwa on la pa kle to penda we bo to ba ina ni tamba we taki to but a moment in taki ne gate le kada to taki fo ba na taki wan taki sani ane woro ko to mone bel ko kadra ki tra fatima na model dat sabi yongo usabi la na politique man no tare wakato yo kala ni sere okay dan magabagi ala fasi sambe tegi wete beta kan marathon to no po yang man mide helemaal ja man oké ai backside yes goed dan ben je rap voor minder ja en dan maar doen zeg je ook toe ja dus dat precies met dat kritiek I mag allemaal de noa man ke van de noa man o man tai gini taki mi no mag abi kritik isabi maar mi sabi politie si sami taki kita kan bagiri hallo ijani heel snel hoor alami dia apa taki ay deng lagi taki ko para saya ki de onda kala pa sawa kalamang me chama ko ni orga wa ta mai taki na pala ko tene ma ko tene en namus abo de tamam ta da kan de andas no de to bagri na sanan met mi taki she ki she ni dali to ona ta fat na pa ni mo e fama jayen ko so awan no de barikan de mo kampa te to abia man do kaba MPR eti kama no de PR eti kama no de abo NDP wante ma sa jama ka taki e amoda jama ya so goya amanklari en no wani bal faklari ko am etna fu minister mo kan poste di bal fat be ka seneto jama de ka mo fat di no ya minister wo ko to ko na man ko inu wanta wi to wasa di jamango def da de mama ko le man me jama te ka aden sen de baka me jama li bigo eken alu ko de ko ba ge li se ki sinyo man jama itaki baba le tanya le de faro san ta kine adi jama programa mo am da ta mana fight o ko la ka mai fight de man ayu bete yu ta ki next abun ay ya ko de le di de machine le wa la sambu ta ki de ma pene mo mi di changa so pene ma pene ya ko de ta ya donc me kama ken model and me kama di committee ma ko de show na le so isa ken ka de bo ko na ma ta ko te ki shimi ma de ma action ma ta ki ma ta ka ta ya ni ko ina kama no ye ko wa ta skunda kai te piki ta tuna ta ya ta ka ni ko ina kama na de ma ta pa ye ko ta ka do next to the mama na igo no ko ba de ma igo ko de pa ya ko de pa ko de ta ni na ta ni ta de ma igo de ta du ka ka di de e ko fa ube ni de ta ko se de ba ya di pri pa ke di ta de ta of that de ta le ma mu su de de ta mu go mo pa we kita di to de an su ta ko mu ta na e ma de ta ne da ye ta ki ayo ma ya ko yo na wa ta ni ma ta pa le de ma ti e ta ki de ma ja wa ka da so pra mu de na pe na de ma ayo pa ina be na di se ko po pa ne ta ma na ko ma ma ri par ke di ta de ma ta ko Terus saya tidak dibayar, kami beri kita tidak ada, kita kian kau ngatur, mas ada yang dari para kritik jiwa ide mau iba. Abu Kadi, oké, goed. Wat ik ben jasa, die mooi. Nou, mooi. Soms, alleen je kan van dan kijk. Ala yo, ala sambu futaki, ja, juist op ben door dat taki. Maar dan meer van taki. Precies que van taki ka taki. Bij die mag aan die kritiek, maar mag ze niet. Maar jouw denkwijze, jouw mening kan niet bovenaan staan en die partijmening onderaan. Dat kan niet. Om een man fractie voor Abo. 9. Oké. Dat 9 verschillende meningen. Ik snap dat je tegen mij vergadert voor kort dat was standpunt. Kan je zeker 9 maar of kan je toe die man jawanse, toe daar die man jawanse en dat toe daar die man jana of hoe man jana. Maar dat zou de man doen. De man neemt toch hoe een partijstandpunt of hoe een fractiestandpunt. Dus soms, aan deze standpunt die de man tegen zo juna, awan die kan je no beka bij de insange.
Maar je moet dat ondersteunen, omdat uiteindelijk dat naar democratie ook toe. Alleen wat jij zegt is democratie? Nee. En ik bedoel van dat je even hoe zit dat je a kontong wan van de maikaya sani. A kongei dat je a passie die we wakana, a passie die we na ifusta of zeven mo. Da, hari mopo bijvoorbeeld. Be een gentleman en de va dingen doen. Kijk je. Missy kaba. Maar je don't do well eke akimboto. Je gweda je go. Acha saite. Maar dan ke Missy kaba. Missy kaba mtegi. De laatste san jij niet jogo is abite tawa usute da wangandi se le parfika de de to shengondo san. Yo nake posta. Ie gweto. Te kala isa de kala ya la isuzu. Nake posta kanene yi wakagwe zefi. Dat ik want ja, maar dat je elkaar passie moet. Dat kunnen we begrijpen. Maar als je een gentleman wil zijn in de politiek, dan gaat het moppen. Gide maar de soetu. Die kan een beleid voor de man. Allee, kijk even, maar ik kom uit een abo-fractie. Maar dan je moet dansen naar dansen, die fractie en dansen. Als dat je zit in fractie, maar eigenlijk was het in fractie, dat is niet correct. Dat is misleiding ook. Kunnen we stellen en ja, belly stellen ze even op. Dat zou het beste zou zijn, want kritiek mag je blijven leveren. Het zijn in de Nationale Assemblée of daarbuiten. If you want to do dat daarbuiten, bijvoorbeeld aan een programma dat je doet, dat je doet dat niet, maar belangrijk, je koppel jezelf los voor een fractie. Want dan in een broeiasma, want het is een machine, een versie voor Abob deze, maar zij komen toch niet meer van haar, en dat is Abob petaki. En dat is niet correct, en dat is misleiding. Zo kunnen we dat noemen. Begrijp je? Dus we vinden dat je sama nafu tapu bel formo fu en mido denki taki sama sa de diwani tapu bel formo fu want in de vrij fu taki say taki maar anala sani boom fu taki en anala pesi boom fu taki sani. Je begrijpt? En dat geven we hem gewoon mee. Maar met dat even is het dat je no en hij wil komen op beleid dat denk je voor de maar fasie van de maar wani wil naar oplossing, naar verbetering, naar verandering in dit land. Papa dai komoto gide maar de sutu dan asan kabarai mag liever die kritiek vrij. Maar zolang hij jape je misleid wie je boeia wie dat je van kenny takite de masi na festival abob de maisi maar dan ageke na vare mai takasani tigi wees kapu bubakwau. En we uno denk je dat die boom. Je begrijpt? Sevi ano bolo kuva a vice-president taki ano denk je dat je belly oton fractievoorzitter maar abileti mi dat je gamaleti bika fu a man descende de mataki sai como to mo fasa ya ibo vati no denk je dat je man kan lei a fractie to lu come young boy je ai nya fractie young dame je nya fractie dat denk je dat je belly na wang mana ervaren die bem lei de piki de op. Om het zo te zeggen hoor, ja followers maar weet dat niet piki ja followers maar de jonkuwa in termen van jonkuwa aini a politiek. Maar ben ik verantwoord toe de maar hier verantwoord toe de ze naar mijn mening. Ben die niet ik verantwoord toe de. En maar niet ik verantwoord toe de. Laten we eerlijk zijn. En dan mina ibro kwa maar maar we lukasak. We lukasak gewoon. Abo beleiden kan fout, de kan make fout, maar wijs de man terecht op de fout en na juiste pacing go wijs de man terecht daarop. A voorzitter voor Abo mag fout, dan wijs de man terecht. Na pacing wijs de man terecht dat hij voor je. Maar ik heb de eens aan beleid jong. Ja kritiek die mag. Mino, je kan de man tapie over takino mag die kritiek. Die kan me eten maar die kritiek het toch? De man mag die kritiek. Oso dat de ma want jij partij boven de mataka san de takit sama mag die kritika in Abo. En dat de ma no want jij asambu. En mi no heb je gevoel dat ik dat die na san. Voor die kritik mag die kritik. Ik mag die mening. Begrijp? Maar uiteindelijk wat partij besluit moet komen eruit. En soms kan het zo zijn dat die partij besluit nog kan je na CV. Kan de vibe abien graag. Je begrijpt? Dus wat een zaak voor Belly betreft, ik zeg, even Belly, ik ga door aan je model ja, papa be een gentleman, langer de man zo toegeden, dat je die kritiek fijn wani.
Maar zolang hij jij systeem, jij fractie, of kom uit een fractie, dan je moet wel de richtlijnen voor een fractie. En niemand kan zeggen dat je dat in een doing of usang. Tegen jij niet een voetbalorganisatie via PG Madrid. Nou kom gewoon dat je weer een barka terug. Wie zou Zweden, wie zou een foto je poe gewoon op je social media. Je kan het niet maken. Dat je Madrid, maar dat je tegen een barka terug. Ja, nee, bestaat dat. Dat je de mij doing zijn no moe. De man doing maar im sabi dat in een model. In een weg Ronaldo dat je taki Messi na beste voetballer. Wie zie dat jij niet taki Messi na beste voetballer? Maar feit dat je Ronaldo, nooit die taki Messi na beste voetballer. Zijn gewoon simpele dingen en ik ga vanuit dat die belly sap descende. Dus sama minabia gevoel ik sama wani snoer belly movu. En vous in associëren aan beleid, maar dat kan ik helemaal begrijpen. Ik kan dat niet abiwata beleid graag nee, ja, maar associëren aan beleid, maar papa be een gentleman, langer de man zo de man. Ja, je alle kritiek geven, you know, de systeem, je geeft kritiek, je tak kiezen. That's it. Oeh, 2:50, maar ik heb mijn struit af hier. Bobby weer hoor, ja, goed zit joh. Ja, ik ga afsluiten. Allee, kijk nog. Hebi. Of aan nog hebi? 1 minuut traan. 1 minuut traan? Oh. Dat is een 3 geneur, mensen. We sluiten af. Ja. Una samo. Wat er boy voor nemen deel aan Olympische Spelen, minus sabote de man is aan niet een van de een van de man 30 nog. En zo bi. Maar natuurlijk de man dit apa dingen. Maar jullie atru tranga fuyere, ufika bel voor, ik begrijp hem wel. Na zijn passie zijn vorige regering, Ewaka na dat a regering ja Ewaka, dus hij heeft gelijk. Oké, goed, you denk je me wan Sanimo. Later, we gaan herhalen van Gongo Saboto TV voor jou. Tidenet ja stem van Voluku. Pe deze maar de mening aba a besluit van Hof, a uitspraak aba a wijziging, a gewijzigde amnestiewet die dit akide tegen a grondwet en tegen de internationale verdragen. 8:30 vanavond. En tama de jaso. Wanneer Bakarina voor presenteren, je wanneer aflevering voor Akintaki en natuurlijk en Akintaki de 1:30 tussen 1:30 en 1:30 wabi to data ja zo voor bus konde CV die de op piki alle vragen voor je aba COVID vaccin ja make gebruik van a ruimte jullie hebben twijfels over een vaccinatie jullie hebben vragen dat je kan de idee van vaccin of je hebt een aandoening of zo dat is een telefoon komt dan stel je vraag aan nummer naar 48587 of je kan dat ook via Facebook doen of in de app tap aan nummer 8788547 tama tussen 1:30 en 1:30 de data audio holy rekening daarmee en panjaboskopu go mo fawi. Nou daar was mooi poku je pas na weer ja en dat je go eruit tide bakaranya en ja kintaki angabagi. Ya sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Kintaki angabagi. No. Pede lutude, pede bakade. A kintaki de kataki direct here. Pede lutude, pede bakade. Dat water is toch essentieel? Pede bakade. Pede lutude, pede bakade. Bagi di dea so baka anga kintaki. Ekonomu poko. Baka mande polio baka.